Goeie morgen, burgemeesters. Goedemorgen. Hoe gaat het met u? Met mij gaat alles prima, dank u wel. Welkom in deze glazen stembokaal. Wat vindt u ervan? Vindt u het een beetje gezellig? Ja, het is hier eigenlijk wel redelijk warm. Maar buiten is het ook warm en iedereen heeft graag een beetje warmte, dus dat valt wel mee. Het staat u echt vrij om uw mooie blazer uit te doen, hè? Want zo ziet u er heel chic uit, toch wel? Kijk maar, we zullen het nog een beetje gezelliger en een beetje warmer maken voor u misschien. Ja, oké. Okay. Hoe zit het met u eigenlijk thuis? Bent u de man van de gezelligheid? Ja, we proberen de momenten dat we thuis zijn, en dat is natuurlijk niet zo heel vaak, proberen wel voor wat gezelligheid te zorgen. En dan vooral in het kader van een beetje de keuze voor de juiste muziek. Proberen soms wat stemmige muziek in huis. Dat heeft wel een aangename sfeer. En wat is stemmige muziek voor u? Hoog, alles dat rustig is, dat kan wat piano in zitten. Maar voor mij is bijvoorbeeld Nick Cave, om maar iemand te noemen, is voor mij wel een aangename stem. En gaat u dan een dansje placeren als u die hoort? Het zou wel een keer kunnen gebeuren op een onbewaakt moment dat we ons wel een keer laten gaan. Dan inderdaad, dat klopt. Oké, goed. Laten we meteen met de deur in huis vallen. Als de mensen zich in uw gemeente zorgen maken, burgemeester, dan gaat het toch over mobiliteit, vlot en veilig verkeer. Verrast u dat? Nee, dat klopt. Het is inderdaad zo dat we wel een zeker mobiliteitsprobleem hebben. Uiteraard vooral geconcentreerd op de N8. Dat is toch wel een beetje het pijnpunt. Wevelhem ligt nu eenmaal waar het ligt, namelijk langs een gewestweg. Ja, en inderdaad, dus daar zijn heel veel reacties rond de burgemeesters. Ja. Ja, dat is het ook het meest voor de hand liggende, hè? Maar die N8, die ligt eigenlijk, die gaat pal door het centrum van Wevelhem. Heel wat verkeer, ook zwaar verkeer, meer dan dikwijls files. Het is een oud zeer, maar ook u hebt het tot nu toe niet echt kunnen oplossen, hè? Waarom moet dat allemaal zo lang duren, vragen de Wevelgemnaren zich af. Wel, de vraag is uiteraard of dat het op te lossen is. Hè. We zijn een relatief grote gemeente, gelegen tussen twee steden, Kortrijk en Menen, met een gewestweg die inderdaad er doorheen gaat. En we zijn wij allemaal zijn weggebruikers, dus ook allemaal mensen die wel met de auto rijden. En er zijn ook vrachtwagens een stuk nodig. We hebben natuurlijk al wat inspanningen gedaan samen met de Vlaamse overheid, want het is een gewestweg, dus de wegbeheerder is ook de Vlaamse overheid. Maar we moeten dat samen doen, we moeten samen proberen oplossingen te vinden. Wat kunnen die oplossingen bijvoorbeeld zijn, vragen de mensen zich af? Ja, wel, dat is de vraag. Dat is de vraag. U dus we zijn niet daar al heel lang mee bezig, maar het feit dat is uiteraard geen wonderoplossing. We hebben bijvoorbeeld zone 30 ingevoerd in het centrum. We hebben al heel wat acties ondernomen om ervoor te zorgen dat het doorgaat het verkeer geweerd wordt, om het zo uit te drukken. Maar uiteraard, we zijn allemaal weggebruiker, dus de lijn heeft ook een verbinding, dus mensen nemen ook wel een stuk de trein en de bus. Maar de auto helemaal wegdenken kunnen we natuurlijk niet. Ja, dus een mirakeloplossing is er niet. Nee. Ja, en sommige inwoners zeggen ook, oké, goed, we zouden misschien de GPS'en van die vrachtwagens kunnen aanpassen, maar anderzijds, natuurlijk, de burgemeester heeft er mee voor gezorgd dat daar niet ver van bedrijven, winkels, ketens zijn. Dat is natuurlijk wel fijn, maar daardoor trek je natuurlijk ook nog meer verkeer aan. Ja, die dat is door het centrum moet. Dat is de paradox, hé. Want als wij hebben al heel veel enquêtes gedaan, bevragingen, ook de media hebben dat gedaan. De mensen wonen zeer graag in Wevelhem. We zitten altijd bij de top. In gelijk welke score zijn wij top wat betreft het vrije tijdsleven, het winkelaanbod. En als we vragen waarom woont u graag in Wevelhem, is een van de belangrijkste redenen het enorm grote aanbod van zowel publieke dienstverlening, van precies die winkels. Mensen zeggen, we vinden dat zeer fijn, dat er zeer veel winkels zijn. En dat er ook zeer veel werkgelegenheid, tewerkstelling is in onze eigen gemeente. Dus dat is de paradox. Iedereen vindt het heel leuk dat er veel scholen zijn, veel allerlei dienstverlening is, maar ook zeer veel winkels zijn. Men vindt dat een zeer grote sterkte van de gemeente. Ja. Maar tegelijkertijd is de zwakte dat we allemaal ook naar die winkels rijden en ook heel vaak met de auto naar die winkels rijden. Dus het is wel een paradox in zichzelf natuurlijk. Ja. Goed, maar goed. Oké. Ja. Ik snap het. Mobiliteit daar is heel moeilijk. Ja. En dan gaat u, volgens sommige mensen, zoals Jan bijvoorbeeld, zie ik hier staan, nog wat mobiliteitsproblemen mee creëren door de komst van IKEA, die er waarschijnlijk zal komen, daar op deze plek.
Om te beginnen, winkelt u soms zelf in IKEA? Nee. Nooit? Nee, totaal niet. Ik winkel niet graag en zeker al niet in een IKEA. Okay. Voor mij is dat de horror. Okay. Voor mij persoonlijk. Zeker. Die IKEA zou er dus komen, zo uit de hoogte van het kruispunt, de kruising A19, R8. Waarom nog eens een probleem bij creëren? Want dat zal sowieso weer nog meer wagens bij creëren. Wel, ten eerste, het is niet de vraag van de burgemeester en zeker niet de vraag van het gemeentebestuur dat er een IKEA zou komen in Wevelhem, voor alle duidelijkheid. Het is uiteraard IKEA zelf die op zoek gegaan is in West-Vlaanderen. Maar u kunt nee zeggen. Nee, wij kunnen niet nee zeggen. Nee. Wij zijn niet degene die de vergunning moet verlenen of die de ruimtelijke plannen daarvoor moet maken. Nee. Dus het zit allemaal op het Vlaamse niveau. Maar goed, dat wil niet zeggen dat we geen stem hebben in het verhaal, dat we een advies kunnen geven. En onze adviezen waren tot nu toe bijzonder kritisch en zullen bijzonder kritisch blijven. En u zegt het terecht. Mobiliteit is punt 1, om het zo uit te drukken. Als de mobiliteit niet kan opgelost worden, kan er geen IKEA komen. Allee, dat is voor mij ook bijzonder duidelijk. Ja. Mm-hmm. En dan zijn er ook de lokale handelaars die zich zorgen maken. Gaan wij nu... U moet ons steunen, meneer de burgemeester. Zeker. En niet, en niet zo'n multinationaal bedrijf. Ja, dat laat ik in het midden. Maar in ieder geval, het is zeker zo dat de plaatselijke handelaars gesteund worden. Wij hebben trouwens op de gemeenteraad van december nog beslist om een vestigingspremie goed te keuren. Dus wij zullen nu in 18 nieuwe winkels, nieuwe zaken die beginnen in de centra van de drie deelgemeenten, kunnen trouwens een financiële ondersteuning krijgen. Dus voor ons, nog eens voor alle duidelijkheid, voor ons hoeft IKEA zeker niet per se te komen. We hebben ook nooit daarvoor prospectie gedaan of hen uitgenodigd om naar ons te komen. Het is IKEA zelf die in hun onderzoek gezegd heeft binnen West-Vlaanderen dat zij Wevelhem een goede locatie vinden. Maar goed, de milieueffectenrapportagestudie moet nog volledigd worden. Ja. De resultaten zijn er nog niet. En het eerste zal vallen of staan met de mobiliteit. Dat is zeer duidelijk. IKEA zegt zelf dat zij enorm verkeersgenererend zijn. Dat is nogal duidelijk dat een IKEA veel volk trekt en dus ook veel auto's zou trekken. Dus als de mobiliteit, nogmaals, als de mobiliteit niet kan opgelost worden, kan er voor ons dan uiteraard komt geen IKEA. Niet. Ja, dat is duidelijk. Goed, oké. Dat is dan al een goede belofte. Gullegem, laten we daar eens naartoe gaan. Een deelgemeente, het belangrijkste kruispunt Pallen in het centrum, wordt nu heel binnenkort heringericht. Mm-hmm. Fietsers maken zich daar grote zorgen. Alles zal veel smaller worden. We zullen nog dichter tegen de auto's aankomen, terwijl het juist de bedoeling is om meer veiligheid te creëren. Ja, dus dat is eigenlijk een aanpak die in alle gemeenten gebeurt. En dus ook in alle centra, ook in onze gemeente, is er dus een keuze voor zone 30. Hè, dus om inderdaad een aangename woon- en fietsomgeving te maken, wandelomgeving in de centra, dus ook in het centrum van Wellinchem. Maar het wordt ook smaller. Dat heeft er inderdaad mee te maken dat we zeer brede voetpaden gaan aanleggen. Hé, dat we ook ruimte voor de fietser voorzien. Maar de huidige situatie die we nu wensen aan te passen, was dus een zeer brede weg, waar dus ook zeer veel vrachtwagens en dergelijke passeerden, wat volgens ons ook niet veilig was. Dus we hebben een ontwerp gedaan, een proefopstelling. We hebben de burgers daarin laten participeren. En uiteindelijk hebben we nu een definitief voorstel, waarvan ik zeker van ben dat er ruimte is, zowel voor de voetganger als voor de fietser, als voor de automobilist. Maar uiteraard is het zeker de bedoeling dat er zo weinig mogelijk vrachtwagens daar nog zullen passeren in het centrum van Gullegem. Ja. Vandaar ook dat we willen inzetten op gerichte acties met nummerplaatherkenning. Dus acties tegen het zwaar vervoer in de centra en zeer zeker ook in Gullegem. Oké, maar bussen bijvoorbeeld, die passeren daar wel. Die zijn ook redelijk groot en die zorgen echt voor opstoppingen daar. Er passeert inderdaad één keer per uur een bus. Ja, dus dat is zo. Maar dus de lijn is ter plaatse geweest. Ze hebben de draaicirkels bekeken. En uiteraard zal de definitieve heraanleg pas gebeuren op die manier waar dat die bus uiteraard dan ook kan passeren. Dat is nogal duidelijk. Ja. Burgemeester, u mag op de witte stip gaan staan. Ja. Kijk eens naar de grond, voilà. Ja. En u mag recht in mijn ogen kijken. Ja, u mag eens mooi lachen. Oké, okay, fantastisch. Het is burgemeestersmarathon. Ja. U bent dat gewend, hè? Marathons lopen? Ja, ik heb er al wat gelopen. Ja? Inderdaad, ja. En u bent daar redelijk laat mee begonnen? Ja, op mijn 40ste. Midlife-crisis. Een vroege midlife-crisis of een late puberteit, zoals u het wil invullen. Maar ik heb inderdaad rond mijn 40ste beslist om wat intensiever te gaan sporten. En ik heb de voorbije jaren toch een 11-tal marathons kunnen goed afwerken en... Ik probeer verder veel te lopen, dat klopt, en veel te sporten en te bewegen. Oké, dan zal u nu beter niet te veel moeten zweten. Okay. Want ik ga u 1 minuut lang
en een aantal zinnen voorleggen die je moet aanvullen. Goed? Ja, okay. Bent u er klaar voor? Ja. Oké. Okay. Ik ben burgemeester omdat... Omdat ik dat zeer graag doe. Mijn rapporten op school waren... Zeer goed. Ik heb ooit al gewildplast in... Aan een boom, tegen een boompje, ja. In uw eigen gemeente? Ah, in mijn eigen gemeente. Ja, tijdens het lopen, als ik een lange afstand loop en de nood is het hoogst, is de redding nabij. Dat is mooi gezegd. Als baas ben ik... Veel eisend. Onder de douche zing ik... I did it my way. Waarom? Omdat het zo is. Toen ik nog jong en knap was, dan... Dat ben ik nooit geweest, maar ik ben wel jong geweest. En dan heb ik wel wat van alles gedaan in mijn leven, laat het ons zo zeggen. Zelfkennis is het begin van alle wijsheid, hè? Ik denk het wel. Ik zou graag sorry zeggen tegen... Tegen iedereen waar ik eens te geweldig of te hard tegen geweest ben. Heb je dat in je? Ja, ja, ik verwacht veel van mezelf en veel van anderen. Dank u wel, meneer de burgemeester, om hier aanwezig te zijn. U mag ons glazen stembokaal verlaten. Dank u wel en tot de volgende keer. Dag.